Hallo, welkom op dit webinar van Nando. Ik ben Nathalie, educatief adviseur bij Tikeure. En vandaag nemen we je graag mee doorheen de specifieke nieuwe zaken bij de methode Nando. Ik doe dit uiteraard niet alleen vandaag. Naast mij staat Bjorn Karijn, een van onze drijvende krachten achter de methode Nando. En hij is de beste persoon om ons vandaag mee te nemen in alle wijzigingen en veranderingen die dat we de afgelopen jaren hebben meegemaakt en dus nu eigenlijk gaan bundelen in een aantal nieuwe uitgaves. Welkom Bjorn. Dag collega's wiskunde. Ook in mijn naam welkom op dit webinar. 10 jaar geleden gingen we met Nando van start. Vandaag, of vanaf volgend schooljaar, zal onze eerste uitgave voor het 6e jaar op de schoolbanken liggen. En daar zijn we fier op. Ik hoop dat velen onder jullie met veel vreugde en pit met Nando aan de slag kunnen. Dit schooljaar bracht voor velen heel wat uitdagingen met zich mee. De leerplannen voor de 3e graad lieten op zich wachten. Er kwamen nog wat wijzigingen voor de 2e graad aan in juni. Ondertussen komen er ook nog wijzigingen in de 1e graad. Misschien toch wel wat werk aan de winkel dat een woordje uitleg vraagt. Dat klopt. We spreken niet langer over eindtermen, maar over minimumdoelen en specifieke minimumdoelen. We gingen al vast aan de slag met die minimumdoelen en de leerplannen die we nu ter beschikking hebben. Ik licht die planning vandaag graag even toe. Gaan we dat ook doen voor de 1e graad? Voorlopig hebben we nog geen nieuws over de aangepaste minimumdoelen en leerplannen van de 1e graad. We volgen dit wel op de voet op en zodra we daar nieuws over krijgen, zullen we tijdig schakelen. Concreet nieuws over de 1e graad kan ik dus helaas nog niet meegeven. Wij houden jullie uiteraard wel op de hoogte van die verdere ontwikkelingen. We wachten nog eventjes die concrete nieuwe minimumdoelen en leerplannen af. En van zodra dat die er zijn, dan kunnen wij ook aan de slag en zullen wij die via onze kanalen jullie op de hoogte brengen. Nu, vandaag gaan we het dus voornamelijk hebben over die 2e en die 3e graad. Jullie hebben niet stilgezeten, kan ook niet anders. Wat gaat er allemaal veranderen in die 2e graad? Komt iets nieuw bij? Ja, in één zin kan ik dat moeilijk samenvatten. Afhankelijk van de uitgavenreeks zijn daar wel wat verschillen op. Ik stel voor dat we de wijzigingen bij elke uitgavenreeks kort even toelichten. Dat is een goed idee. Ik zag ook dat er dus een nieuwe reeks is voor de doorstroomfinaliteit in die 2e graad. Daar hadden we er al 2, de 5 uur en de 4 uur. Wat komt er nog bij, Bjorn? Wel, met de aanpassing van de minimumdoelen in de 2e graad zijn er enkele studierichtingen die een minder zwaar programma voor wiskunde krijgen. We hadden tot nu een uitgave voor de 4 uur en eentje voor de 5 uur. Daar komt voortaan een nieuwe uitgave bij voor de basisvorming. En voor wie is die reeks dan juist bedoeld, de basisvorming? Deze reeks is bedoeld voor de studierichtingen met 3 uur wiskunde op het programma. Beeldende en audiovisuele vorming, dans, maatschappij en welzijnswetenschappen, muziek, woordkunst en drama. En wat mogen de leerkrachten dan gaan verwachten? Wordt dat dan Nando 3 doorstroom 3 uur? Ja, we zullen consequent de naam verder hanteren. De 5 uur, de 4 uur en de 3 uur. En hier zie je een overzicht van de modules voor de 3 uur, de basisvorming. Met dit pakket richten we ons op de basisleerstof en worden niet veel extra onderdelen toegevoegd. Zuiver de minimumdoelen. Oké. Is er dan een verschil tussen de verschillende uitgaven naar gelang het onderwijsnet of blijft dat net zoals bij de vorige edities van Nando gelijk voor alle netten? Ja, net zoals voorheen blijven we 1 uitgave voor beide onderwijsnetten hanteren. Met de vernieuwing was die er ook al niet meer en we blijven die uitgaven dus ook zo samenstellen. Voor de basisvorming waren alle onderwijsnetten het erover eens dat we ons konden beperken tot de minimumdoelen. Met deze indeling voorzien we dus een volledig programma die haalbaar is voor die basisvorming. Oké, en dan in de 4 uur en de 5 uur doorstroom hebben we het daar dan toch nog iets anders dan aangepakt. Daar zijn ook wel wat verschuivingen. Klopt. Inderdaad, daar voegen we extra thema's toe en meer diepgang toe aan de reeks, zodat de leerkrachten alle vrijheid heeft om keuzes te maken wat wel en niet wordt aangebracht. En al het nodige materiaal zit gewoon in Nando. Oké,
Super. Kan je ons concreet laten zien, vertellen wat er eigenlijk voor die 4 uur, hoe dat er juist gaat uitzien? Om een beter antwoord te bieden op de verdeling van de lestijden hebben we ervoor gekozen om de modules te herschikken. De setmodules voor de 4 uur zijn lijviger, dus ik start hier met het derde jaar. Daar merk je 2 titels in het blauw op. Voor leerlingen in het katholiek onderwijs behoort de stelling van Thales niet langer tot de verplichte leerstof. Leerlingen in het gemeenschapsonderwijs moeten deze module wel verplicht behandelen. Die blauwe modules, die zitten er sowieso voor iedereen in. Ja, dat klopt. Ja, dat klopt. Is er een goede reden waarom dat we in katholiek zouden zeggen, we gaan toch die stelling van Thales geven? Ja, je hebt vrijheid als leraar en inderdaad, het kan interessant zijn om die stelling van Thales toch aan bod te laten komen. Bijvoorbeeld als je later de gelijkvormigheidskenmerken wil bewijzen. Wie daar graag bij stilstaat, kiest er dus voor om deze module wel te behandelen. Oké. Ik zie nog een cirkel in het blauw staan. Goed, hier geldt hetzelfde. Voor leerlingen in het gemeenschapsonderwijs is het een verplicht onderdeel, de module de cirkel. Voor leerlingen in het katholiek onderwijs is het een keuzedoel. Zijn er dan nog meer verschillen tussen de verschillende onderwijsnetten? Ook in de andere modules zien we dat er wat verschillen zijn. We hebben de puzzel zo gelegd zodat er verschillende items voor de onderwijsnetten aan bod komen. Waar de verschillen precies zitten, dat maken we duidelijk in het lerarendossier. En dan maak je als leraar de keuze, wat doe ik wel, wat doe ik niet. Oké, dus voor de leerkrachten gaat het wel zo klaar als een klontje zijn wat zij moeten zien in hun jaar, in hun net. Dat is de bedoeling. Super. Wat heb je voor het 4e jaar in petto? Ook voor het 4e jaar heb ik een overzicht van de modules. Je ziet opnieuw enkele titels in een kleur. De 2 modules met betrekking tot driehoeksmeting zijn voor enkele studierichtingen uit het katholiek onderwijs geen verplichte leerstof. Over welke richtingen spreken we dan juist? Dit gaat over humane wetenschappen en bedrijfswetenschappen. Voor diezelfde richtingen in het GO is het dan weer wel verplichte leerstof? Helemaal correct. Oké. Maar kijk, jullie hebben het duidelijk opgelijst, dus klopt. Wij kunnen eigenlijk een heel duidelijk en afgeleid pakket afleveren. Dan zie ik nog een gekleurde titel, grafen. Grafen was er vroeger bijgekomen en is dan nu weer een keuzedoel in het katholiek onderwijs. Het is geen verplichte leerstof, maar het werd als keuzedoel opgenomen in hun leerplannen. Voor het gemeenschapsonderwijs werd grafen niet opgenomen in de leerplannen voor de 4 uur. Amai, daar is duidelijk over nagedacht en niet over één nacht ijs gegaan. Knap werk. Tot slot is er dan nog een 3e reeks voor de doorstroomfinaliteit, de 5 uur. Hoe gaat die er dan uitzien? De modules voor de 5 uur zijn bedoeld voor de studierichtingen die in een 3e graad zullen doorstromen naar de gevorderde wiskunde. Hier zie je het overzicht van de modules. Gezien er extra lestijd is in deze doelgroep, is het de bedoeling om dieper in te gaan op de wiskundige uitspraken en bewijzen, maar hebben we ook extra ruimte om de leerling van data en onzekerheid te verspreiden over het 3e en het 4e jaar. Mij vallen opnieuw die gekleurde titels op. Is het hetzelfde verhaal als bij de 4 uur wiskunde? Inderdaad, hier geldt hetzelfde. Verplichte leerstof voor het gemeenschapsonderwijs en keuzeleerstof voor het katholiek onderwijs. Ook in het 4e jaar staat grafen in het rood. Hier is het verplichte leerstof voor het gemeenschapsonderwijs en dan weer een keuzedoel voor het katholiek onderwijs. Merk op dat er eentje terug is van weg geweest, deelbaarheid. Deze leerstof kreeg met de wijzigingen van de minimumdoelen opnieuw dus een plaats in de 2e graad. Daar zullen velen blij mee zijn. Ben je hier en daar het noorden wat kwijtgeraakt? Welke uitgave voor wie bedoeld is? Ik begrijp het, geen nood. Op onze website kan je de gedetailleerde informatie vinden per studierichting en onderwijsnet. Met welke versie van Nando je dan best aan de slag gaat, want ondertussen zijn er heel wat uitgaves. We hebben het nu al gehad over de doorstroomfinaliteit. Is er ook gesleuteld aan de uitgave voor de dubbele finaliteit? Uiteraard. We hebben er ook voor gekozen om zoveel mogelijk topics in de set van de modules te verwerken. Kijk even mee naar het overzicht. In het 3e jaar hebben we een module over vectoren opgenomen in de set. En in het 4e jaar een module over de omgekeerd evenredige en kwadratische verbanden. Die modules zijn bedoeld voor de stemrichtingen. Niet iedereen hoeft dus deze modules te behandelen. Begrijp ik het goed dat het stempakket dan
eigenlijk verdwenen is uit Nando voor de tweede graad. Dat klopt. De meeste doelen die aan bod komen zijn doorgeschoven naar de derde graad. Op die manier hebben we er dan ook voor gekozen om zowel in het derde als in het vierde jaar 1 extra module toe te voegen in de set modules van het basispakket. Maar ik zie dat er toch een extra set voorzien is in die tweede graad. Voor wie is dat dan? Dat heb je goed gezien, Nathalie. In het vierde jaar voorzien we een uitbreidingsset. Die set bevat 2 modules, de goniometrische cirkel en verwante hoeken en transformaties van functies. 2 modules die verplicht leerstof zijn voor het gemeenschapsonderwijs. Oké, dus daar is een hele kleine nuance naar net. Die mensen bestellen deze set extra. In het katholiek onderwijs is dat dus voor de liefhebbers. Een reden waarom dat we dat wel ook weer zouden geven in het katholiek? Of puur keuze? Nee, niet onmiddellijk. Don't. Een hele puzzel voor de tweede graad. Naast die tweede graad hebben jullie ook nog niet stilgezeten, want er is ook nog de derde graad. Mm-hmm. En daar hebben we nog wel een primeur. We zijn dit jaar gestart met Nando 5 dubbele finaliteit. Voor het allereerste keer komt er Nando 6 uit. Mm-hmm. Kan je daar wat meer over vertellen? Dat is goed. Hier zie je een overzicht van de verdeling van leerstof over 5 en 6. Deze sets van modules omvatten alle leerstof voor de basisvorming. Soms zit er wat extra leerstof in een van die modules, omdat sommige studierichtingen een aansluitend extra doel uit de specifieke minimumdoelen moeten behandelen. Zo komt bijvoorbeeld logaritmische schaal aan bod in de module over logaritmen. Oké, dus alle studierichtingen uit de dubbele finaliteit hebben dit afgebakend basispakket nodig. Inderdaad, en sommige studierichtingen moeten ook enkele specifieke minimumdoelen behalen. Heel wat van die doelen hebben we dan verwerkt in aparte modules, zodat afhankelijk van de studierichting een samenstelling van extra modules kan worden gemaakt. Zo hebben we een set uitgebreide analyse en algebra, waar we de leerstof met betrekking tot functies van de tweede graad en tweede graadsvergelijkingen aanbrengen. Maar ook een module over vectoren, een module over de algemene sinusfunctie en een module over afgeleiden. En tot slot hebben we ook nog een module over spreidingsdiagrammen en een module over financiële wiskunde. We hebben er in Nando voor gekozen om die te spreiden over 5 en 6. Maar sommige onderwerpen kunnen ook vrij gekozen worden. Dat is helder. Over naar de doorstroomfinaliteit, want daar zitten wel heel veel mensen op te wachten om een Nando van de derde graad te hebben in de doorstroomfinaliteit. Ik ben wel benieuwd. Klopt. Nando voor de doorstroomfinaliteit die komt eraan en daar kiezen we resoluut voor leerboeken. Tot voorheen hadden we altijd modules, maar we hadden al geëxperimenteerd in de vorige editie met leerboeken voor het vierde jaar. Klopt. Die werden enorm gesmaakt en deze lijn willen we doortrekken voor de doorstroomfinaliteit in de derde graad. Dat doet mij aan denken, wat gebeurt er eigenlijk met de leerboeken voor de tweede graad? Die komen terug? Die komen terug, maar er is een enorme tijdsdruk en druk om die wijzigingen rond de minimumdoelen uit te voeren. En daarom staan die niet onmiddellijk op de planning voor volgend schooljaar, maar binnenkort komen die er ook wel aan. Oké, dus dat even tussendoor. De leerboeken voor de tweede graad komen terug, maar eerst eventjes prioriteit aan de inhoud geven. Weer naar de derde graad. Dus wie kan er vanaf volgend jaar werken met Nando derde graad voor doorstroomfinaliteit? Er komen uitgaven voor de basisvorming en uitgaven voor de economische en wetenschappelijke richtingen. Ik hoor dat de gevorderde wiskunde er nog niet tussen staat. Dat klopt, maar materiaal ontwikkelen dat vraagt heel veel tijd en we willen dat ook graag doen met de nodige kwaliteit die we van Nando gewoon zijn. Daarom de keuze om eerst te focussen op deze twee reeksen. Maar in de toekomst is er dan wel nog ruimte voor die gevorderde wiskunde bij Nando? Dat is zeker de bedoeling, maar laten we eerst eventjes kijken naar de basisvorming. We verdelen de leerstof over 2 leerboeken, leerboek A en leerboek B. We bundelen enkele onderwerpen in een leerboek en sluiten af met een consolidatiehoofdstuk. Klinkt heel vertrouwd, maar ik zie geen diagnostische module. Toch wel, maar deze nemen we niet op in de papieren versie. We bieden die aan op Polpo in losse bestanden. We spreken dus niet langer over een module. Oké, prima. En wat staat er op het programma voor de economische en wetenschappelijke richtingen? Wel, daar krijgen we een gelijkaardig verhaal.
Opnieuw splitsen we de leerstof op in twee leerboeken, leerboek A en leerboek B. Maar uiteraard met andere inhouden en meer leerstof. Ook hier worden diagnostische toetsen op POPO aangeboden. Ik zie het goed dat de leerlingen geen kansrekenen en statistiek meer op het programma hebben. Nee, die staan wel nog op het programma van Nando, maar we nemen die leerstof niet op in die twee uitgaven. Voor de leerstof statistiek en kansrekenen voorzien we een afzonderlijke uitgave. Er zijn richtingen die voor statistiek specifieke minimumdoelen moeten behalen. Afhankelijk van de studierichting en de onderwijskoepel kan er dus een ander traject voor statistiek nodig zijn. Daarom werken we twee uitgaven uit voor statistiek. Een uitgave voor alle richtingen zonder specifieke minimumdoelen en een uitgave voor alle richtingen met specifieke minimumdoelen. In de uitgebreide versie wordt er onder andere meer dieper ingegaan op de hypothesetoetsen en werken met een project waar leerlingen aan de slag kunnen met grote datasets. Bij het project maken we de keuze om zowel GeoGebra als de programmeertaal R te introduceren. Deze wordt in heel wat universiteiten gebruikt. Zo kan je als leerkracht zelf kiezen waar je je het meest comfortabel bij voelt. Oké, ik zie dat er nog heel wat op de planning staat en heel wat materiaal is om naar uit te kijken. Nando is belangen nog niet uitgezongen na 10 jaar. Het wordt een echt jubileumjaar. Bjorn, dank je wel voor deze uitvoerige uiteenzetting, voor deze duidelijke uitleg. Moest er toch nog iets zijn dat nog niet helemaal duidelijk is, aarzel niet om met mij of een van mijn collega's contact op te nemen. En dank je wel voor het kijken.